Oh my god, nee. Oh nee. Zo. Ik heb taart. Zware dag vandaag. Dus ik dacht, ik heb het verdiend. Hallo. Welkom bij een nieuwe video. Njam, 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 njam. Oké, wat gaan we vandaag doen? Ik ga vandaag weer knutselen. Ja, ik vind het gewoon heel leuk. Heel leuk om te knutselen. Maar, niet zomaar. Dit hoort het huis van Claire. Ja, ik ga dit omtoveren tot een miniatuurhuis van Claire. En dan ga ik behulp van de greenscreen ga ik haar daarin laten dansen waarschijnlijk. En het leek me wel leuk om te laten zien aan jullie waar ik mijn inspiratie vandaan haal. Ik ben een behoorlijke filmfreak. Dus ik haal heel veel inspiratie uit films. Ja, het leek me gewoon wel leuk om dat te laten zien. En misschien tips om zelf te kijken. Het gaat alle kanten op. Dus ik heb het een beetje in categorieën verdeeld. En ondertussen ga ik taart eten en knutselen. Oké, in de vorige video heb je gezien dat ik samen met Lars Leeuw en Julia Scherer werk aan het maken ben. En we hebben zitten te spelen met een plan om een film te maken, een science fiction film, dat we allemaal daar erg van houden, sci-fi. We hebben ooit met z'n drieën en met nog meer leden van het OKC een film gemaakt. Dat was een rockopera. Kut! Ik ben ongesteld geworden. Och, ja, maar dat sexy dansje van jou heeft nou toch geen zin, want de mannen van Vulvax zijn geen echte schippers. Ja, maar doe je dansje toch maar. Ik bedoel, we gaan toch allemaal dood. We hebben tenminste nog iets om te lachen. Bessarium, dat is een band die wij toen de tijd hadden. We maakten dansbare feministische noise metal. Go! Dat was zo leuk om te doen. En Lydia heeft het verhaal gemaakt. En ik denk dat wij nu met diezelfde creativiteit, maar wat meer volwassenheid en meer nadenken, dat we nog iets veel vetters kunnen maken. Dus heel leuk om Claire weer uit te gaan bouwen. En dus ook een hele geschiedenis voor haar te gaan bedenken. En een heel karakter uit te werken. Ja, en daarom wil ik jullie dus allemaal beeldmateriaal laten zien van dingen die ik interessant vind. En waar ik misschien wel stukjes uit kan plukken om Claire wat voller te maken. Haar karakter wat voller te maken. Nou, jullie hebben al kunnen zien waar Claire vandaan komt. En waarom ik haar zo graag in het roze wil hijsen. En dus die ruimte wordt denk ik ook gewoon heel roze. Oké, de outfit. Yes, let's talk fashion.
Het kostuum van Claire, het nieuwe kostuum. Daarbij ben ik erg geïnspireerd geraakt door mode uit de jaren 80. Vrouwen die kwamen toen voor het eerst eigenlijk echt op de werkvloer. En die kleding paste zich daar ook op aan. Dus dat kostuumachtige, grote schouders, grote vlindermouwen. Ja, die vind ik leuk. En die felle kleuren. En een goed voorbeeld daarvan is natuurlijk Dynasty. Dus hier een paar mooie Dynasty beeldjes. I'm what I am, and that's why I'm where I am. What are you doing here? I'm busy, Dix. I'll think of something. Verder vind ik Barbarella. Dat is echt zo'n vette film. Gewoon ook qua beelden een goede inspiratie. En qua Jane Fonda. Een vrouw om tegenop te kijken. Zij doet tegenwoordig heel veel aan milieuactivisme. Ja, ik vind vooral de kleding in Barbarella. Gemaakt door Paco Rabanne. Of ontworpen door hem. En wat er zo bijzonder maakt is hij gebruikte materialen die eigenlijk normaliter niet gebruikt worden voor kleding. Zij had borststukken van kunststof en hij had metaal. En altijd die leotards, dat vind ik ook altijd wel een vet kostuum. The planets all stand still. Ja, en verder qua kleding heb ik heel veel gekeken naar Cher de laatste tijd. Zoals ik al eerder heb gezegd, vind ik haar gewoon echt fantastisch. En zij was ook echt zo vooruitstrevend qua kleding. Echt heel... Oh. Nu heb ik wat video's waarvan ik de stijl heel vet vind. Video's of films. Dus ja, ik weet nog niet hoe me dat gaat inspireren of hoe ik dat ga gebruiken. Ja, ik weet nog niet hoe ik dat ga gebruiken. Maar qua editor of qua kleur of qua stijl vind ik die wel heel interessant. En ik ben in 1980 geboren. In 1981 gelaunched MTV. En die hele MTV-stijl, dat begin van die videoclips vond ik heel erg vet. Ladies and gentlemen, rock and roll. In de 90s, toen ik nog thuis woonde, toen was ik echt geobsedeerd door Blondie. Natuurlijk de muziek, ook de videoclips, maar vooral ook de stage presence, vooral van Debbie Harry. Zij is bijna een tekenfilmfiguurtje met dat grote hoofd, het blonde haar en die mooie glitterpakjes, maar toch rock'n'roll. Ook de B-52's vind ik heel vet. Ook weer de kleding van allemaal eigenlijk. Dat hele vrolijke bubbelige, maar toch stoer. Working 9 to 5, a way to make a living. Enough to drive you crazy if you feel. Oké, van de muziekvideo's naar de illustratoren. Frank Frazetta, die heeft heel veel fantasy en science fiction prenten geïllustreerd. Bekend is dat hij Conan heeft vormgegeven eigenlijk. En hij heeft ook meegewerkt aan een aantal films. Fire and Ice vind ik een hele vette. En gewoon die stijl, die achtergronden die hij kan tekenen, die landschappen, is echt zo vet.
Why do the living disturb the sleep of the dead? Verder Möbius, een illustrator, striptekenaar. Heavy Metal is een film waar hij aan mee heeft gewerkt. Ja, als ik naar zijn illustraties kijk, dan werkt dat heel erg op mijn fantasie. Ik kan me zo voorstellen dat ik dan door zijn landschappen loop. Veel woestijnen, veel pastelkleuren. Heel erg mooi. Oké, ik ben inmiddels voor Claire een soort zwembad aan het maken met een spiegel onderin. Maar dat is dan niet echt een zwembad, maar een soort podium voor haar. Zij heeft natuurlijk niet gewoon zij heeft natuurlijk niet gewoon een woonkamer in huis. Zij heeft wel iets speciaals. Oké, volgende in de lijst is een regisseur, Russ Meyer. Hij was eigenlijk de eerste Amerikaanse regisseur die hele sterke vrouwen in de hoofdrol had. En als je die films, toen ik die films keek, dan zou je denken dat het een hele feministische man is. Maar helaas is dat niet waar. Hij hield heel veel van vrouwen en van sterke vrouwen, had een seksuele voorkeur voor seksuele vrouwen en zelf onderdanig zijn. En hij maakte die films eigenlijk gewoon om goed te kunnen verkopen. Gewoon seks zelfs. Hij deed dat niet met een ideologie of zo. Maar dan nog blijven zijn films echt zo vet. Zo'n cultstatus. Een van zijn bekendste is Faster Pussycat Kill Kill. Tarantino heeft Death Proof daardoor gemaakt. Ladies and gentlemen, go for a wild ride with the Watusi cats. But beware, the sweetest kittens have the sharpest claws. For your own safety, see Faster Pussycat Kill Kill. Ja, nu heb ik een aantal films. Ik hou sowieso heel erg van science fiction. Ja, sowieso mijn mooie Chewbacca tattoo. Dus Star Wars is natuurlijk, ja, top. Verder vind ik het psychedelische van de oude Star Trek heel erg goed. Denk ik een beetje een combinatie van dat hele roze, blije en heel eng. Ik hou ook heel erg van horror. Ja, en het lijkt mij dus heel vet om in die film heel veel humor te stoppen, maar ook gewoon hele vette, enge horror sci-fi te hebben. Dat het niet in een hokje te plaatsen is. Alien is zo'n goed voorbeeld van heel sci-fi, maar ook horror. En ja, Ripley is gewoon een fucking vette chick.
verder Under the Skin met Scarlett Johansson. De muziek, of de score van die film, is echt zo eerie. Ja, heel erg vet. En ook de scènes, moet ik natuurlijk niet spoilen. Maar hoe kan ik dat zeggen? De scènes in haar wereld, die zijn zo creepy, maar dat is gewoon kunst. Die zijn echt heel erg mooi. Even kijken, welke hebben we nog niet genoemd? Oh ja, Night of the Comet. Een van mijn favoriete 80s sci-fi's. Ook weer een soort combinatie, want het gaat over een komeet. Waardoor alle mensen zombies worden op de aarde. Die is uit een heel laag budget eigenlijk gemaakt. Wat ik daar vet aan vind, is dat ze Los Angeles hebben gefilmd. Maar dat die straten totaal verlaten zijn. En hoe hebben ze dat nou gedaan met zo'n laag budget? Eigenlijk door te wachten tot kerstochtend. Dus heel vroeg gaan filmen. Dat er gewoon niemand op straat liep. Oké, zo kan ik dus nogal eeuwen doorgaan over films praten. De fembots in Austin Powers. Ja, die fembots, die jaren 60 outfitjes en die borsten als wapens, daar zit ik mee te broeien. Daar wil ik iets mee doen. Ik wil dat mijn borsten niet zijn voor mannen om naar te kijken, maar als wapens. Vet. Is it cold in here? Ik ben niet echt een lezer. De laatste tijd toevallig weer wel, door de corona. Maar als mensen aan mij vragen wat is je favoriete schrijver, kan ik daar wel echt antwoord op geven. Want ik heb één schrijver waar ik bijna alle boeken van heb gelezen. Dat is John Wyndham. In de jaren 50 heeft hij heel veel korte verhalen geschreven. Vooral in science fiction bladen. Maar hij heeft ook wat bekendere boeken geschreven. Zo is Day of the Triffids van hem. Ook verfilmd trouwens. Stay here. Maar ik vind zijn boeken heel erg verhalend en daardoor heel erg filmisch. En wat het bijzondere aan zijn boeken is dat hij eigenlijk in de jaren 50, 60, vooral in Amerika, was science fiction, dat was aliens. Dus UFO's en aliens. Maar wat hij deed, was ook een beetje dat pakken. Maar vooral de science van die tijd pakken en laten zien eigenlijk hoe
eng en gekke dingen hier al zijn op de aarde. En als hij nu had geleefd, dan had hij waarschijnlijk afleveringen van Black Mirror geschreven. Nou, dus ik hoop dat we zo'n goed verhaal kunnen schrijven voor onze film. Net als John Wyndham. Oké, dan hebben we drag. Ik had het al in de vorige video over. Eigenlijk wat ik doe met Claire is dat ze nu een drag queen aan het worden is. En nou ja, sowieso hou ik heel erg van drag. Alleen al voor de kostuums. Maar ook de manier van uiten, die snap ik heel erg goed. Daar voel ik me wel verbonden mee. En ook, ik heb me eigenlijk altijd in mijn leven een outcast gevoeld. En ik denk dat dat het is waar ik verbondenheid mee voel met drag queens. Ja, een van mijn favoriete drag queens is Divine. Zij heeft veel samengewerkt met John Waters, een regisseur. En John Waters wordt ook wel de King of Bad Taste genoemd. En in het volgende clipje zie je waarom. No, it's no birthday present, Cotton. I smell deep, dark trouble. Oh my God almighty, someone has sent me a bowel movement! A turd, mama, a turd! Nou hebben we al best wel veel heb ik laten zien. En één dingetje wat ik echt wil gebruiken voor deze video die ik wil maken. Dit is haar huis, maar het is ook wat ik net al zei, haar podium. En de oude Claire was danseres. Maar zij werkte in een goedkope, vieze striptent waar vrouwen slecht behandeld worden en slecht betaald worden. De nieuwe Claire, die is echt high-end danseres. En ja, dat doet ze niet gewoon voor mannen, maar dat doet ze voor de kunst. Ja, ik moest meteen denken aan die 60s go-go danseressen. Ja, dat zijn bijna voor nu, als je zo zou gaan staan dansen op een feest, dan ben je echt zo'n alien. Dus ik denk dat zij die combinatie van dat ethisch pak en die punttieten en dan die dansjes doen, is heel vet. Ik moet dan denken aan Raquel Welch. Die had een tv-show. En hier in Nederland hadden we natuurlijk Penny de Jager. Zij dansen bij Top Op. Fantastische dansjes. Lijkt wel of ik een surprise aan het maken ben. Nou, kijk. Dit is het al. Ballen erin. En misschien ga ik nog iets met dit doen, en dit, en dit. Maar ik ben moe. Morgen gaan we weer verder. Oh, ik heb
ook een trap gemaakt. Deze nog roze maken. En ik denk dat ik wel echt al heel veel heb laten zien wat ik wilde laten zien. Ik kan natuurlijk hier nog uren mee doorgaan, maar dat gaan we niet doen. Maar ik heb nog 2 films die ik wil laten zien. En daar vind ik het decor echt heel mooi van. Dat zijn films die zijn binnen opgenomen, maar moeten lijken alsof het buiten is. En die zijn heel erg plat daardoor. Waardoor het bijna een theaterstuk wordt met coulissen. Je ziet echt van, oh ja, daar hield de studio op. En dat hebben ze proberen verder te laten lijken, maar dat is niet gelukt. Maar daardoor is het juist heel erg mooi. En dat is Legend van Ridley Scott. En Night of the Hunter. Een zwart-wit film uit de jaren 50. Morning soon shall light your pillow. Birds will sing in yonder willow. Hush, my little one, hush. Nou, dit was het voor deze week. En als we dan alles bij elkaar stoppen, dan krijg je ongeveer zoiets. Een dansende Claire op een verre planeet. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En ik hoop dat jullie misschien iets ervan gaan kijken. Als je denkt dat het iets voor jou is. Ik heb hieronder in de beschrijving een mooie lijst gemaakt. Zodat je ze dan terugvindt. Veel van die oude dingen kun je gewoon hier op YouTube vinden. Dus veel kijkplezier. En tot volgende week. Ik ga nog even door met knutselen. En hoe dit is geworden, dat zien jullie vast nog wel. Doei!